Dus hou het op. Miauw, miauw, miauw. Dus hou het op. Miauw, miauw, miauw. Gezellige Tassa. Ja. Misschien een beetje wuiven, hè? Je bent knetterallergisch. Gezondheid. Ja, dank je. En toch heb je voor me gezorgd. Als dat geen toewijding is... Kindje lief, je kan toch niet je hele leven lang alleen blijven, hè? Nee, je moet trouwen. Dat is de traditie, Tassa. Dus daarom lijkt het me een goed idee dat ik eens iets terug ga doen. Zo eigenwijs en heel traditioneel. En dat ben ik echt niet. Niet traditioneel. Nee. Want je lijkt me behoorlijk eigenwijs. Mijn meester hoopt ooit om de hand van uw dochter te kunnen vragen. Dit kan niet. Wat? Sorry, wat kan niet? Dit wij. Maar daarvoor wil hij toch eerst op goede voet staan met haar vader. Oh, dat ben ik. Mijn vader is de koning. Die komt overal achter. Zeg, is u meester van adel? Hij is... markies.